Wachtje, wachtje. Net vergeten het heugen van wat weer. Geluk weer, schreeuwende verelens. Dat bloot, dat bloot. Wachtje, wachtje. Wat jou vele, de treestende tranen, vertellen het verhaal van de deer. Stil het jogen, stil het jogen. Altijd weer, altijd weer. Op de grote zilverheide daalt de herder eenzaam rond. Wel zijn wit gewolde kudde trouw bewaakt wordt door zijn hond. La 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 la, hoe ver is mijn heide, hoe ver is mijn heide, ja, die moet zeg maar. Ja, dat gaat toch mis. Die maak ik zelf even weg. Griemen, dat is er altijd voorbij. Had je wel eens oren prijzen om op mijn boek? Ik heb de Pieter Jellers prijs voor. Oké. Van Jellers. Ja. Ja. Het was direct na het verzeren van Herman. Toen belden ze op dat ik dat woonde hier. Ik weet nog wel dat ik toen voor de telefoon gold had. Ja. Van Blitschip, maar ik dan... Daar steek ik er alleen nog voor. Is het zo? Ja. Ik mis mijn man nog alle dagen. Nou, net 24 geworden op een dag. Maar ik zit nog altijd... De beste omschrijving had West... wat zit ik dan altijd? Schrienende verelend. Die is er nog altijd. Dat ging ik zo oproepen. Ja? Ja. Ja. Ja, dat is echt... En dat is een hele mooie herinnering voor zelf. Als het zo, hoe die relatie naar je heeft. Dat er oorbleun is van die relatie met die man. Ja. Ja. Dat is leuk. Heel goed. Maar goed. Wacht ze. Nog het die uit dat douchen. Omeer met die. Flustert de leefste namen. Jou tijd de wudden. Voor het lied van die langstmen. Wacht ze. Wacht ze. Ik zie het op morgen op een rand van mijn bed. En toen dacht ik, het is gek of val ik dit kant een beetje oor. Maar ja, toen ik mijn rug zette en weer het weer oor. Maar na 3 dagen heb ik tot de huisarts me bellen. Nou, dan scans en alles. Nou ja, uiteindelijk, ik heb heel lang hektocht. Ze sissen dat het een infarct is. Omdat het feit dat die voet niet meer vol in is, ere me ik enigszins verlamd weer. Dat vind ik al hoor trouwens. Nou, er is meer koek en er is ook meer koffie. Revalidatie, dat gaat wel goed.
op een bepaald punt. En ik ben bang dat het maar die voet net echt verder komt. Als het nou is. Nou ja, ik red mee. Ik ben dadelijk, toen ik hier kwam, dacht ik, het allerwichtigste, dat weet ik kon eigenlijk net thuis wezen, want een van de redenen weet ik zou er nooit alleen nog uit kunnen. Zou je dat huis is dat inrichten? Nou, dat hebben we er. Ja. Nou, mooi. Nou, het oude mee zit. Filosofisch. Want maar dan langzamerhand wordt het hoe langer hoe mooier. Alles was dat zijn gang is. Ja. En dat is mijn denken vaak ik zo. Let het maar. Ja. Hey, goeie. Ik ben blij dat je eens even zag. Hey Jelle, wat Nou, heerlijk. goeie. Hoi, Nou, hoe is het Meidi? ja, alleen nog maar weer voert net, maar voor de rest is alles in water. Wat dan? Helemaal. Nou ja, het schiet me op. Zet het om. Nee? Nee. Dat is de takkomst nog. Maar voor de rest is alles goed. We hadden weer één verhaaltje. Dat is het verhaal de illiberale kandidaat. Oh ja. En ik hier net helemaal in de gaten hoe dit eigenlijk past binnen het thema. Hè? Het thema het zoeken van de macht. Dat zou zoals Griekenland herkennen. Want Ja. Ik hoor net op komen. Het is ook maar lied zeker. Ja, het is maar een hele site, denk ik. Ja. Maar ik word die vraag, als dat nog één keer lezen wordt, Ja, dat is goed. of het erin Ja, houden dat- wordt, als verhaal Ja. mij er mij inbluwen, maar ik vind het net helemaal in het thema passen. Nee, ik heb er ook nogal mee ompeeld. Ik vond dat illiberaal, dat vond ik zo, wat ze nou dus tapassen in Hongarije. Ja, Ja, wel heel apart. Nou, dat zeg ik wel. oké. Ja. Wat opvalt is de enorme lichtvochtigheid. Dat ben ik heel blij als dat zo is. En ja, toch ik wel. Ja, Dat vind ik echt fijn. Die eigen humor. Ja. Ik zul die graag luisteren, maar Wat? ik zul die graag luisteren en dat ik soms die verhalen lees. Ja. Dan weet ik haast mij wat voor willen als het opskeuren Ja. haast. Dat verhaal zit een jongetje 44. Ja. Dat gaat door de bevrijding Ja, en hoe hoe het famke wat keel skeerd wordt. Ja. En dan is de laatste zin, het famke dat net wittend voorbij kwam, skamme Wat? haar. Wat? De laatste zin is, het famke dat net wittend voorbij kwam, skamme haar. Het oren, keel knipt, misschien ek wel. Ik weet dat Dus Famke dat famke, voorbij kan, dat dacht voorbij ik, kan. dat dacht ik al. Ik weet dat het echt een schok van me weer. Verschrikkelijk vond ik het. Want dan denk ik, nou is het eigenlijk al bedoeld. We dachten dan eigenlijk dat we zo wat in de hemel kwamen, wist je wel. En dan komt een paar dagen later, toevallig de langs, er zitten allemaal mensen
En allemaal prachtig vinden en dan werd een savanke keelkrip. Ik vond ja? Het was 15 jaar geleden dat we elkaar voor het laatst gezien hebben. Oh ja? De eerste keer dat we elkaar ontmoet hebben, moet 40 jaar terug geweest zijn. Dat moet in Utrecht waarschijnlijk ja, geweest zijn. Utrecht geweest zijn. En volgens mij was onze Joël toen mee. Hij was jarig en toen wilde hij als verjaardagscadeau wilde hij dat Herman en ik met hem naar een demonstratie gingen bij een of andere fabriek in Twente of zoiets. Ik weet al niet eens ja. wat het was. Dat vroeg hij als verjaardagscadeau. Dat zal dus eind jaren 70 geweest zijn. Dat zou best kunnen. Hè, dat was We waren hier in Bolsward net begonnen. Ja. En ik heb toen iets van de macht die ik intussen verworven had gebruikt. Om eigenlijk een groep mensen haast te dwingen. Of in ieder geval, ik heb zo bezwerend gesproken. Dat we toen met een kern in Bolsward hebben opgericht. Ja. Zit je goed? Zeker. Nu, daar zak ik in. Okay. Ja, niet letterlijk. Nee, ik snap het. Maar ja, burgerschap. Actief burgerschap, dat is nog steeds de kern. Daar draait het toch heel erg om. Waar draait het heel erg om? Om actief burgerschap, dat we dat nodig hebben. Ja. Dat mensen niet alleen hun eigen individuele behoeften centraal stellen, maar ook eens kijken naar een ander. En ook eens kijken buiten de landsgrenzen. Ja. Maar dan zegt zo'n meisje in het ministerschil waar ik dan zit, dan zegt ze, wat staat er vandaag op het programma? Ik zei, vandaag ga ik met de wereld aan de gang. Ja. En ik zei, wat vind jij eigenlijk van de wereld? Nou ja, zeggen het is natuurlijk allemaal niet zo best, zegt ze dan. Ze ziet het wel, maar ja, wat doen we? Ze hebben er geen grip op. Schermen toch. Nee, de stem on, maar het cd even uit. Even omgekeerd. Juist. Binnen uit wetter en geest. De tijd. Voet on de groen. Wat er ontjouwt is hillig. Neert zal verlengen. Is mooi. Ik ben er altijd emotioneel over. Ik weet net wat het is. Ja. Dit binnen dus muzikale gedichten. Hè. Die vrouw is heel muzikaal. En dan komt ze die tekst en krijgt van die neus en denk je, nou, de eerste zin maak ik eerst voor 4 minuten nog nooit denken. Wat zit er verdikke me al hierachter? Komt ze maar in een gesprek, dan is daar historie, religie, sociaal, maatschappelijk, de hele mikmak, hesto comprimeren in één zin. En dan heeft nog maar één zin. Het liep het Bach wel. En dan blijkt dat er volle meer achter zit als natuurlijk de inhoud. Hè? Maar dan is het muziek. Het klopt namelijk in de melodie, in het ritme, in de vorm klopt het. En in die prachtige mooie klanken van die woorden, dat Fries. En dat vind ik dus indrukwekkend. Om zo niet in te komen. Ja. Ja. Ik heb een appetit in, want ik wil graag de mensen die komen, als ze dat zelfs ik wel even aan nemen. Dat vind ik nou leuk. Nou, dat vind ik nou leuk. Zover ben ik nou heen, dat ik me dus toch presenteer daar als iemand die toch een wichtige rol in het geheel speelt. Maar dat zal ik dan ik zo goed mogelijk doen. Dus ik ga er wel zin. Omdat het mat of omdat het Nee, echt leuk is? ik wil het. Ja.
wacht. Net vergeten het heugen van wat wie. Gelok wie. Skrienende verelend, dat bloed. Dat bloed. Geweldig. Deelt het die teksten ik op? Ja, ja zeker. Ik word dan helemaal opnieuw ontroerd onder de teksten. Ja, dat is echt weer. Nou, en dat heeft hem net gauw als hij eigen teksten beheerst. Dat wenst dan. Maar dit is wat hoors. En de jonge dochter vertelt ik heel mooi. Ja, dat is prachtig. Wacht je wat je vieren. De treerste, de trin vertellen het verhaal van de Deer. Stilletje. Stilletje. Nou, dat doe ik dan 10 keer. Zal nog wel niet hoeven. En dan doe ik 10 keer dit. T 10 keer. En dan, hoezo? Toen ik hier kwam, dan denk ik, ja, hier zou ik wel naar buiten komen kunnen. Maar als ik naar buiten ben, wat dan? Ik heb al met die rolstoel op straat gegaan. Toen heb ik op een nacht betocht, er moet een ding achterop en als dit duwen mag. En ik heb mijn dochter bellen, oh mooi, zei ze. Ik zei, doe eens zo die schablonen. Ja, ik kom er aan, zei ze. Maar alles en mij zei dat. Dat is gebeurd en ik heb hier in Walderskleer. Wat van de regering, hoe ermee omgegaan wordt met de partijen. Dan denk ik, ze weten dat het mag. Waarom dat alles dan als ze proberen we die Cora Nieuwenhuizen, die zeiden we moeten weer een list verzinnen. En denk ik, nee, ze moeten nou zien wat het ons te bieden had. Dus eigenlijk dat verhaal van die minister, dat zou eigenlijk zijn die naar je boek passen, in de tjoegen. Ja, inderdaad. Want dat is een verhaal van mensen. Ik mensen heb er al wel even bij die het moedwillig Ja. aan de kant staan blijven. Ja. En zeggen en weten dat het verkeerd gaat. Als het erbij kan, doe ik het nog even. Oké, ik moet me stilhouden. Daarom heb ik nooit in de politiek gewonnen. Want dan is er eigenlijk net diezelfde wezen. Nee. Is die wel thuisvield in de vredesbeweging? Koest hij wel genoeg die zelfs wezen? Dan burgers geer, maar mensen niet dezelfde ideeën hebben als toen. Dat vind ik wel. Ja. Dat vind ik heel mooi om te doen. Maar net dat het permanent, ja, wel als een zinvolle discussie is over verschillen, dan dat kan heel leuk wezen. Ja. Maar om altijd geer te werken, dat is altijd zin die zelf in moest. En nee. En wat stelt het dan voor? Ja. Bist wel eens vregen voor de politiek? Jawel, maar ik heb het nooit in. Nee. Ik zou net zeggen dat macht altijd 100% fout is. Het kan ik goed wezen als ergens een speciale macht heeft om dat of dat te doen. Dat kan ik goed wezen. Maar ik vind dat wij alle hier first of all de macht zien gang gaan laten.
Wij corrigeren de macht veerstemin. Dat is het. De macht op zich is net verkeerd. Hoeft net verkeerd te werden. We letten op Singong in. Of misschien is het Hargong wel, dat weet ik niet. Ik denk altijd dat het van man is, maar het is vanzelf. Het zijn vrouwen die heilige goed macht. Ja. Wat is die Ja, taak? Wat was dan mij vertellen over het de roept vooral bij mij verzet op. En dat vind ik mag me graag ergens in verzet. Als ik het, zo gauw ik het nodig vind, dan mag het me weten. De baan om je helemaal te leeg belogen. Ja. Ja. Dat is de trip meer dan waar. Ik heb lekker boeken meegenomen. Zeker als mensen in de knel zitten, Ja. dan moet je ze helpen. Ja. Punt. Linksom, rechtsom, mensen niet Of je het opgeven. leuk vindt of niet. Ja, daar heb ik heel veel van geleerd. Ja, dat geloof ik wel. En dat doe jij nu nog dus. Ja, dat proberen we. Ja, dat doe Ja. ik nog steeds. Ja. Ja. En dan in die zin, nu in het werk nog steeds val ik veel terug op de jaren 80. De dingen die we toen gedaan hebben, de dingen Ja, die ik zeker. geleerd heb. En gewoon de vaste ankerpunten die je nodig hebt voor je werk. Het is voor degenen die er aan hebben meegemaakt gewoon een hele goede Ja, tijd geweest. In de Ja. zin van Ja. je eigen vorming ook. Ja. absoluut. Zeker. Ja. Daarom raken we ook nooit helemaal teleurgesteld. Wel op Ja. momenten, maar niet echt. Ja, bezig blijven. Dat zeg ik altijd. Als Ja. je geen hoop meer hebt, moet je nog beter kijken. Moet je nog beter zoeken. Dan vind je de mensen die belangrijke dingen doen die je kunt ondersteunen. Daar gaat het om. Het is toch wel mooi dat we hier dan nog samen op het bolwerk in Bolsward. Op het bolwerk, ja, wat ooit is opgezet hier om de stad te verdedigen. Ja, dus we hebben het over de verdediging. Stad en land. Ja, het gaat over de verdediging van de beschaving die onder druk staat. Een beetje wel. Ja, Ja. een beetje wel. Ja, dat is wel prachtig, ja. In chaos en leegte, binnen uit wetter en geest, de tijd. Voet ohne grond, wat de mond jouwt is hillig, neet zelfs verlending. Oh, er zit hier ik nou stoel, dat is wel mooi. Nou, lust of niet? Maar het eerste hier, dat is dan, als iets vervallen is, het eerste hier is net mooi, maar daarna pas. Dus ik bij verval moet geduld hebben. Dat wist ik eerst net, maar het is wel zo. Ik zou hier wel eigenlijk wel graag sterven willen, maar alle dingen moeten mogelijk wezen. En dan wist ik net, als het vier wist, hoe was het zelf al hier nog beseft of net, dat wist niet. Dus we kunnen net vooruit denken. Maar op het moment, in de situatie zoals we het regelen hebben, voor nou is goed. Ja. We kunnen echt eraan jaren, hè? Prachtig. Ja, prachtig. Het is een mooi moment.
De bijen, als ze die echt op speelweek hebben, die heb ik altijd hier. Mooi. Vergeet de geest net. Leegte, nog onberongen, de nachtzee. Vergeet de nachtzee net. Wiel en tjuster, geneeg, geneer. Azemlees, wacht je. Wacht je. Ik heb de laatste tijd eigenlijk wel een aardige verhouding met de eeuwige. Ik zeg altijd, God is energie. En dat is een gevoel wat mij heel goed bevalt. Het is net een persoon, maar het is toch onwijzig. Als het goed is, is het bij mij onwijzig. En het is toch een, wat zal ik zeggen? Eigenlijk haast wel een soort levensverhouding. Hij verplicht mij dan niks. Ik vreeg niks. Het is een situatie. Het is een houding. Het is een relatie eigenlijk. Als het goed is. Al wat ik schreeuw, dat is wier bad. Ik ha geen krijft van hege fantasie, die het mierlijk ken een wondermerkel laan, of machtig, iependocht een kommend gouden tij. Het is het beste wat ik haf. Hier kwamen geer mijn lokkig oeren alle ger. Van jeugd en ljocht de skinste dream. Ik jou het wij, en wat de oude taal verstiert, heb ik betocht. Wie het mijn eigen wil, het kwam mij aan van mijn geslacht en giet naar haar wet ta. Het is van siptal meer als man het erf, en els had pad om wat ik geerbracht ha. Za ben ja rieker als haar steert wel zijt. Haar miene himmerik is dat romme veld. De zang, de gloert, de klaverrook, de zee van het laan, die het weeft en tilt. Wat lang voorbij is, raap ik op, tanije dij. Haar krijft, haar jeugd, een ljochte ring, wat één keer weer, verlen maar net vergoen, verschijnt in tere glas, een blieder ding.